Joen, het is waasje, 22 april, dit is Bient, met Joen aan tafel, Orne Lausma, weekagent in Jereveen en hij strijdt met zijn collega's voor een betere CEO. Historicus Arjen Dijkstra, hij vindt het zonde dat we geen brieven misschreeuwen. En Nicky Bosman, Sil Meidwan, aan het Nederlands kampioenschap Peeldoensjen. Ja, Nicky, dat is de onderste, hè? Even voor alle Klopt, ja, dat klopt. Ja, in dit filmpje, want aanstaan hebben we dus het Nederlands kampioenschap. Dat is eigenlijk nog maar correct om peeldoensje. Hoe kan het nou dat dit filmpje de verzwargen heeft? Dat stond mij wel mooi onder het NK. Ja, vorige jaren hebben ze een kwalificatiewedstrijd gedaan als kwalificatie voor het NK. En dit jaar hebben ze gezegd, we doen het gewoon met een filmpje. Dus een video-inschrijving was genoeg. Zo makkelijk is dat? Zo makkelijk is dat, ja. Oké, Assen meer. De hashtag politieactie is Joet trending op Twitter. Al weekend vieren politiemeesters een actie voor een betere CEO. Joet zorgen ze voor commotie, toch maar 60 km per uur, hoe snel die in het hele land te rijden. Het is miens. De minister moet met betere arbeidsvoorwaarden komen. Of er volg je huddere acties. Orne Lausma, weekend op het Jereveen. En ik belutsen bij de acties in het noorden. Ja. Het is miens. Ja. Wij gaan een paar keer vragen aan de minister dat hij mij eens om tafel wil. En helaas, dat is tot nota steeds misleiden. Ja, Joet dus deze actie. Ja. En dan morgen gaan er ook overal, alle bureaus gaan een paar uren dicht. Ja, we beginnen hier in het noorden. Het is weer een estafette actie. Kijk, als we Joet gewoon met de auto's. Een estafette actie. We beginnen hier in Noord-Nederland. Van Jochen tot Olver ben je de bureaus dicht. En in de media's zitten we in de Ronestad. Ja, en als de minister nou net luisteren wil. Ik bedoel, Koningsdag komt er aan, bevrijdingsfestival, er komen allerlei belangrijke voetbalwedstrijden nog aan. Wordt het heel tijd steviger? Wat er precies gebeuren gaat, daar kan ik net volle van zeggen. Het is wel zo dat wij er net voor binnen om de mensen te plegen. We moeten nou nog even een statement maken. Nou, dat houden we van de morgen ook doen. Het is net dat we dat van harte doen, want wij willen zulke soort dingen eigenlijk net. Maar dat is toch wel een beetje pleegje, toch? Natuurlijk, maar wat wij willen is dat uw minister maar eens om tafel gaat. Wij bereiken dat net om te vragen. Dus moeten we orenmeesken hebben die het voor ons vragen. En dat kan het publiek rechtstreeks wezen. Het kan ook uw politieke partijen wezen. Die het in de Tweede Kamer uw minister vragen van waarom komt er net gewoon om tafel zitten en spreken een knappe zeggen, oh, maar uw politiemeesken. Ja, maar Joet, dus de actie die we niet correct zeggen. Ga je hem er iets van morgen, jongens, de politieacties? Ja, mijn vriendin wie wat letter thuis als normaal. En ik moest hier uit daar, dus die al je wat krap. Maar ik hoef het harder rieden, hè, want ze winnen onderwijs. Nee, Ja. dat ga ik net dingen. Mooi hè? Hey, maar je willen, Lausma, een betere CAO. Ja. Even voor de duidelijkheid, wat verdient het gemiddeld een weekagent? Of een haardagent? Nou, de meeste mensen die zo meestal een hoofdagent in de stad omstappen. 24 jaar, 4 jaar beroepsopleiding had hij gewoon. Die verdient het pak een beetje tussen de 14 en de 1500 euro. Dan krijgt hij nog wat taslagen en kan hij het opkrikken tot pak een beetje 19 tot 2000 euro. Ja, en je hebt toch gevaarlijk werk, onregelmatig werk. Je bent de eerste lijn, je moet vaak echt slecht nice als eerste vertellen. Ja. En dat zit in geen enkele verhouding. Dat zit in geen enkele verhouding. Als je zoals naar een meneer die in de WW zit of in de bijstand, dat is natuurlijk nog veel slimmer, in de bijstand zit, met alle taslagen, zal die ongeveer met een 1300 euro thuiskomen. En wij komen daar correct net aan taart, dus het verschil is wel heel erg iets. Ja. Nou ben je zelf ook weekagent. Wat maakt je dan al je mooi? Je kent het net, we maken alles mee. Het ene moment dan eerst met je te praten, of maakt het een bekeuringssituatie, werd ze het nooit meer eens binnen. En misschien de man zelf net, maar de omstanders ook. Dus hartstikke een heel veel ellende om het kleer te maken. En 2 dagen later, of een paar uur later, stierst niet te reanimeren. Kan ik samen bewijzen dat er een slim ongeval had. Waarbij je erachter komt dat er een van de jongens overleden is van het ongeval. En dus is naar het mentalmaat om te zeggen dat zo net met thuis komt. Ja. En dat zijn dingen die het heel normaal binnen. En na 40 jaar zit bij de meeste politiemeesken de hamer later vol. Ja, en daarom word je nou een betere CAO. En nou Ja. hebben we ontnota de acties vrij onschuldig west, ludiek west, onschuldig steeds Ja. maar. Maar Joert, door die langzaam aan actie ben ik een heel soort meesken, toch wel een beetje de dupe worden. Laten we even zien naar een paar reacties Ja. op Twitter die het voorbij kwamen. Ja.
Deze man die zei van bij de politie meten ze met 2 maten. De truckersactie is afgebroken wegens gevaarlijke situatie. Ja. #politieactie. Een oren die zei van Jan Roos. Goed bezig politie, iemand in gevaar brengen voor een betere CAO. Morgen weer bonnen schrijven voor 3 kilometer te hard. Ja. En een oren Peter Milovic die zei, ik gun politieagenten zeker meer, maar met deze politieactie verliezen ze steeds meer mijn steun. Publieksonvriendelijk, irritant en dom. Ja. Dan laten we er 2 dingen uitpikken, tussen 2 of 3 reacties van het meten met 2 maten. Ja, natuurlijk. Je gaat, als er acties vierd worden, dan treed je boeten de wettelijke kaders. Iets wat we net willen, maar dat doen we wel. En natuurlijk ben daar mensen de dupe van. En ik hoop dat als die mensen erg lullig binnen, dat ze minister van de Steur een brief schreeuwen en hem zeggen van, houd op met deze flauwekul. Maar dat is net echt realistisch. Ja, nee, dat gewoon op wargers een brief sturen naar de maar minister. waarom net? Ze kennen u zegt Twitter hier, dus waarom Twitter is net gewoon naar het ministerie. Het is zo simpel. Maar is het gevaarlijk wat je hem joerdien? Het kan gevaarlijk wezen als de mensen er helemaal net van op de hichte winnen. We hadden bezocht om de media juster het verhaal goed brengen te laten. De mensen kunnen het weten dat het goed spelen. Daarnaast hebben wij met uw auto's rijden en hier wij elke groep die het rijdt, ongeveer 54 auto's per cluster, door Nederland heen. Hier wij een stuk of 10 motorrijders eromheen om te zorgen dat het veilig gebeurde en gebeurde. Als het momenten weer dat de file te groot wordt of het echt onveilig is opsmieten zo, brutsen we al. Komen de mensen tussen controle en vervolgens formeren wij ons weer zodat het zo veilig mogelijk ging. Ja. En dat het gewenste effect, Hellysil, dat moeten we natuurlijk wat we nog afwachten. In de politiek jaren we wel dat er een aantal bewegingen binnen. Tweede Kamerleden bemoeien zich op dit moment publiekelijk met dit onderwerp. We gaan natuurlijk PvdA mensen gaan die juist zijn van minister doe net zo moeilijk. Wij hebben heel gereserveerd voor de ambtenaren, voor het onderwijs en de politie. Dus minister gaat aan het werk. En dat meer vregen we net. Nee, nou wellicht had hij dit jet. Shot hij ik naar Bient, de minister Ontsavier. Je zag het trouwens hield hij het vaker. Dwarpen die het zelfs de touwtjes in handen nemen. Een mooi voorbeeld ervan is Makkingeer en Azen in dit programma een reportage. Redenjochten, schiemerige romtes en amper kleren om het lief. Voor grote kongens dat je daar als eerste ontdenken bij peeldoensje. Maar oors als bij de stripclub variant zit net erotiek, maar acrobatiek op het eerste plak bij het NK peeldoensje van Takom Wiko en Nicky Bosman. Dat is mooi, omdat de NK peeldoensje. Ik wil toch een beetje in het Nederlands, hè? Dat is makkelijker voor jou. Loop je nou tegen veel vooroordelen aan? Ik zelf niet zo. Maar dat komt ook omdat mijn hele omgeving eigenlijk wel heel open en vrij is. Maar ik hoor het wel van anderen, van paaldansen, van leraren misschien vooral. Van, wat is dat? Is dat dan een sport? Ja, dat is wel inderdaad echt een sport, ja. Ja, want heren, laten we eerlijk wezen. We hadden je bellen en we zeiden van, we willen wat van over brieven en we willen wat van over de politieacties. Nou, je zei van, waar komen er nou nog meer? Nou, er komt een peeldoenseres. Wat dacht de sto, Arjen? Nou, ik had wel jaren mee maken. Ik jou wat college in Greens en in Greens ben meer studenten die het toch. Hè. En de eerste keer dat ik het jaren wie kijk een beetje van, nou, wat dat nou? Hè? En dat ik zou het net vertellen, maar uiteindelijk die blikken dat het eigenlijk een heel fatsoenlijke of echt een acrobatieke sport. Ja, dat heb je ook voor de Alex. Ja, want het is echt acrobatiek. Hè? We kunnen naast even naar een filmpje zien, maar het iemand echt heel sterk voor wij zijn. Ja, het is eigenlijk gewoon turnen. Alleen op een ander toestel dan dat we gewend zijn. Ja. Daar kun je het wel mee Dus vergelijken. de verticale Epke Zonderland. Ja, zo'n beetje wel. Ja. Dat vind ik wel een goede titel eigenlijk. Ja, toch? Hey, want hoe bestoorde mij in oorrekking aan? Nou, mijn eerste sport is eigenlijk voltige. Dat is acrobatiek op een paard. Okay. En daarvoor had ik wat meer kracht nodig in mijn bovenlichaam vooral. En in de sportschool lukte dat niet echt. Niet boeiend genoeg met gewichten en dat soort dingen. Dus toen dacht ik, ga wat leukers doen. Ik ga paaldansen, daar word je ook sterk van. En dat is leuker vol te houden. Met muziek en gezelligheid. En, dus dat ben ik gaan doen en nooit meer opgehouden. Nee, want dat was het net alleenig. Nee, klopt. Samen met nog iemand, hè? Ja, met mee. Dat is mijn partner. Oké, want is dat nog moeilijker trouwens? Mij zien beiden ons aan peel te hingen? Ja, het heeft allebei natuurlijk zo zijn moeilijke dingetjes. Maar we moeten natuurlijk heel goed samenwerken. We hebben extra krachtelementen erin, omdat we ook elkaar moeten tillen.
Dus dat is wel het is een nieuwe uitdaging inderdaad. Oké, dat is echt ook griezelig sterk. Ja, nou, dat zou je kunnen zeggen, ja. Armpje drukken, Ja? verzwaaien. Ja? Nou, dat ligt na de uitzending. Hè? Maar laten we eerst even zien hoe het eruit ziet. En ik doe dit filmpje van de Monserre. Dacht ik als eerste van, ja, waarom ken ik dat zelf net? En als tweede dacht ik van, is het echt gevaarlijk? Ja, alle sporten zijn wel wat gevaarlijk natuurlijk. Ik denk niet dat paaldansen gevaarlijker is dan elke andere sport. Ik bedoel, we zijn in de training regelmatig uit onze paal gevallen. Met nieuwe dingen uitproberen, maar ik heb me nog nooit serieus geblesseerd, nee. Nee, want toch dit filmpje, maak je hem dus meedoen onder het Nederlands kampioenschap. En het is echt boen on strikte regels. Hè? Want hierachter is dus echt een foto. Ja. En dus zou dus niet kijken al van, dit moet dus absoluut net. Absoluut niet, nee, inderdaad. Want? Nee, want dit topje is sowieso veel te laag uitgesneden. Dit lijkt ook meer op ondergoed dan op sportkleding. En het is wel echt de bedoeling dat het sportkleding is. Het is een sport, dus dat moet er ook zo uitzien. Ja. En dit is absoluut net met het NK peeldouche te krijgen. Dit is nee. gewoon Google, afbeeldingen en Dat, downloaden. En waarschijnlijk ja. is het een hele orendame. Ja, in trainingen mag je er natuurlijk wel zo bijlopen, maar op wedstrijden absoluut niet, nee. Oké, want wij maken het dan al je volle onvoldwam. Het maakt al je volle langer. Ja, alles moet goed bedekt zijn. Er zijn hele strikte regels tot waar alles bedekt moet zijn met stof. Er moeten schouderbandjes aan zitten. Je mag dus niet een topje zonder iets om je nek, dat hoort erbij. Maar wat is al je bedekt dan? Alles. Het is een soort kooltrui, jongen. Nee, dat gaat niet. We hebben helaas de huid hebben we nodig in de paal om grip te hebben. Daarom hebben we zo weinig aan. Dat is niet omdat we dat leuk vinden of dat erbij hoort, maar dat is echt om er niet uit te glijden, zeg maar. Met kleren aan zou het niet kunnen. Oké, en nou dus dat NK. En hoe zul dat overheen? Want het is van je allereerste wedstrijd. Ja, dat klopt, ja. En dan gelijk een NK, doe maar. Ja. Dat wordt ook heel spannend, denk ik, ja. Ja, en dan, hoe gaat dat aflopen? Dat weten we niet, ja. Ik heb Maar geen idee. ben je een koershaver? Ik heb nog nooit meegedaan aan een paaldanswedstrijd, dus ik heb geen idee hoe goed al onze tegenstanders zijn. We zijn in ieder geval goed genoeg geweest om door de voorrondes te komen. Dus dat is al een goed ding, denk ik. Maar geen idee. Het kan alle kanten op. Ja, want hoeveel teams doen er eigenlijk mooi? Volgens mij zijn er 15 teams. 15 teams. 15 teams. En weet je wie er in de jury zitten? Want wie beoordelen dit precies? Ja, ik weet dat er in ieder geval een buitenlandse jury is. En dat een paar daarvan inderdaad ook zelf paaldansers zijn. Dus op het internationale niveau dan. Ja, maar ik ken geen enkele internationale peeldoenseres. Arjen Wol natuurlijk, dat is de historicus. Ja, nee, maar dat Famke dat bij mij in college zit, die komt in Polen. Dus dat is een internationale... Ja, natuurlijk. Maar die zal net in de jury zitten. Dat denk ik niet, nee. Nee, maar hij is toch Fabian? Iemand die het echt heel goed is bij in peeldoes? Nederland zijn er natuurlijk wel een paar dames waar we wel eens ook workshops van krijgen. En waar iedereen wel wat naar opkijkt natuurlijk. Oké. Nou, het is dit weekend, hè? Ja, Waar is het? Deze zondag in Den Bosch. In Den Bosch. Een heel soort succes Dankjewel. daarmee. Dwarpen die nemen heel tijd meer zelfs de touwtjes in handen om de verzendings op peil te houden. Dat matten ze ook wel, want structuren verhoor je en er wordt ook flink bezuinigen. Deze week zien we bij Dwarpen die het zelfs de regie pakken. Joert Makkingeer. Wat verdwijnt er net uit de Dwarpen? De squalm, winkels die te dwarren sluiten. Wie in het eerst de bankkantoren die teruggenen, nou verdwien ik de pinautomaten. Zwarg wordt heel iets minder op het platteland en zelfs ik wenningcorporaties loeken haar verom. Maar daar werd zaken verdwijnen, ontstaan ik weer nieuwe initiatieven. Het is niet zozeer onze drijfveer hoor, dat de overheid terugtrekt. Dat de overheid terugtrekt, daar zullen allerlei redenen voor zijn. Maar wij vinden gewoon dat je zelf dingen kan doen. In Makkingeer binnen ze 4 verlien uit aanzet mooi slim. Stichting Lokaal Initiatief Makkingeer.
Slim is een clubje van mannen die dachten dat het misschien heel erg leuk zou zijn om wat meer aandacht te geven aan duurzaamheid en ook aan zelfvoorzienendheid. De dwarpstuin is er een concreet voorbeeld van. Een hele rij met appelbomen hebben we hier en achterin staan nog wat perenbomen. Die zijn al wat verder in de bloesem ook aan het komen. Vorig jaar hebben we hier een heleboel kindertuintjes gehad. Waarvan er een aantal nu alweer in gebruik zijn genomen. Waar een aantal kinderen alweer begonnen zijn met de grond te bewerken. Eentje heeft er al een aantal leuke bloemetjes weer ingezet. We hadden eigenlijk een aantal projectjes verzonnen. Die volgens ons dan aansprekend zouden kunnen zijn. En dat was dus het opzetten van een energiecorporatie. We hebben geprobeerd om zonnecollectoren te gaan bouwen met mensen en een tuin neer te zetten. De basisprojecten zijn gerealiseerd, want de tuin die ligt hier, dat hebben jullie kunnen zien. We hebben een aantal keren zonnecollectoren gebouwd met groepen van 10 tot 15 mensen. En we hebben dus de energiecorporatie geïmplementeerd en die is helemaal zelfstandig nu. En die was eerst natuurlijk alleen voor Makkinga, maar die begint zich nu rondom Makkinga steeds verder uit te breiden. De tuin gaat dus zijn 5e jaar in, geloof ik? Gaat zijn 5e jaar in, ja. Waar lopen jullie tegenaan vooral? Ja, vooral tegen tekort aan mensen. Helaas. Is het geen desinteresse van mensen? Nou, nee, ja, misschien zijn sommige dingen makkelijker dan het zelf te doen. Maar het gaat er dus ook om het bewustzijn van het feit dat je het ook zelf kan. En ik denk dat een hoop mensen niet goed weten dat ze een heleboel dingen zelf ook zouden kunnen. En daar zit denk ik een beetje de sleutel om mensen dat duidelijk te maken. Kijk maar naar de zorg, we moeten ons steeds meer onszelf redden. Dus wat dat betreft is het ook een goed idee, denk ik, dat je dan dit er ook maar bij neemt. Beter voor jezelf zorgen. Bij alle initiatieven hier in Makkingeer is zelfs redzaamheid het uitgangspunt. Vooral van mensen, je kan het met elkaar doen en je kan het ook zelf doen. Je hoeft dat niet altijd aan een ander over te laten. Dat zelf is belangrijk. Zeer belangrijk, ja. Zo gaan ze dat in Makkingeer. En morgen dan zullen we in Jestemar. We scrollen appjes, we mailen, we facebooken, maar we scrollen haast niet meer een brief. Van die hele lange epistels over het duister leven, nee, die zijn passé. En dat is schande van een soort meisje. Daarom wordt er vreed in de harmonie in Ljout de dag van de brief organiseren. Arjen Dijkstra, jij bent een van de initiatiefnemers. Schrijf je zelf nog wel eens een brief? Nee. Ai. Nou, Nou ja, maar het is echt net zo slim, Einst. Ik scroll meer dan ooit, denk ik. Ik app, ik ga speciaal mijn telefoon, mijn naam, zou ik hem misschien laten in. ja. Ik app, ik mail. De hele dag, wij scrollen meer dan dat we ooit dienen hebben. En alleen nog geen brieven meer, dat is voorbij. Nee, want Jim, scroll je hem nog wel eens een brief? Lausma? Nee, amper. Nee, hè? Nee. En Nikki? Nee, dat is inderdaad alweer even geleden, ja, klopt. Ja, want we hebben ook even de meeste keer op Twitter vregen van scroll je hem nog wel eens een brief en doe je hem die echt op de bus. Dit is wat ze zijn. Schreeuw je nog wel eens een brief? Nou, ik schreeuw haast nooit een brief. Het is zelden dat ik een brief schreeuw. Want als je het weet, dan weet ik een brief en het schreeuwen moet. Ja, ik schreeuw wel briefjes. Nog steeds. Nog steeds schreeuw ik lietse briefjes. Nou, ik schreeuw ze nou nog wel een lietsbriefje, leerbriefje van mijn vriendin. Die lees ik dan op bed of op tafeldeel voordat ik voortga. Oh. Dat is in de verkeringstijd. Dat is in, even denken, dat zal augustus, september zijn geweest. Dat was eigenlijk aan de IND hier in Nederland om voor de procedure om een man naar Nederland te krijgen. En waar gier dat dan over? Koetjes en kalfjes. Het ben wel lietsere briefjes werden. Want je hoort daar door je aanstek een hele protte met de mail. Ik heb er één met de hand gemaakt. Ja. Waarom? Dat vond ik makkelijk op dat moment. Ja. Had het goed uitpakt? Ja, prima. Hij is hier. Ga je die brieven ook bewaren? Nee. Dat zit Noor straks in om te neuzen. Nou?
Ja, er zit een oren maar wat in om te neuzen. Ja, dat is eigenlijk die werk, Arjen. Hè? Een neuzen in oors in brieven eigenlijk. Ja, nou, dat klopt. Dat doe ik en graag. En wat zij ik zei, ik denk dat ik mijn vriendin net gewoon hier, had ik haar net een echte hoornskreunende brief verstuurd hier. Dat had ik die net. Dat is 18 echt? of zo. Ja, dat is voor mij, ik denk, de laatste echte brief was. Dus ik had er wel wat mij zelfs. Maar toen weer het gelijk aan. Nou, ik in het douche, hè. Dus, ja, klare schreeuwen. Nee, maar waarom zijn brieven schreeuwen? Waarom zijn brieven zo wichtig? Wat smiet het dus op? Nou, meesten vertellen verhalen in brieven. Er zitten conventies in brieven. Sommige dingen die zitten in een brief en er staat er net wat er staat en toch snappen we dat. Dus ik schreeuw e-mails en dan maak ik typflaters en zo. En als ik wil dat de oren meesten denken van, de ontvanger denkt, die jongen die had het heel druk, dan haal ik die typflaters net uit. Dat laat ik gewoon zitten en dat verstuur. Dat die meesten in de middeleeuwen al. Dan zetten ze onder een brief, een Latijnse brief, zetten ze raptim. En dat is in haast schreeuwen, zeg maar. En dat wiegel nog net zaden dagen, maar dan de West. Maar toch in ze sok soort ding. We leren een heel soort hoe mensen met elkaar te jaren libje. We weten een heel soort eigenlijk hoe het verliezen toch het briefverkeer. Ja, dat klopt. Ja. Dat is zo'n machtig mooie banen. En het gaat voort. Dat is net slim wat er gebeurt. Gewoon, hè. Dat is gewoon hoe het mijn ding gaat. Maar het is wel mooi om er na te denken. En ook om na te denken van... wij gaan nog brieven. Doe vertellen niet eens. Doe hast nog een penvriendin. Ja, klopt. Ja. In Polen, dat weten we nog. Ja. Vaak zit hetzelfde famkel als die bij mij. Ja, dat zou maar Wie kunnen. weet. Nee, ja. Ik heb wat brieven Ja, van maar mij ik ben heel benieuwd. Ik ga brieven en ik ga Ik moet er net mofkes- omkomen. Nee. Ik moet er net omkomen. Nee, normaal zou dat kennen, maar het is hier wat warm en dan zwit je handen wat en dan komt wat zoer uit. Dus we moeten er wat voorzichtig mee wijzen. En dit zijn heel bijzondere brieven. Dit zijn brieven van IJs IJzinga. Dat doe ik nou zelfs onderzoek naar. Van het planetarium in Frencher. Van het planetarium. Vaak een van de voornaamste Friesen die te West is. En dit zijn brieven die had hij schreeuwen uit Duitsland. Had hij waarom naar Frans gestuurd. Hij verbannen naar Duitsland. En hij schreeuwt, ik wil zo graag weer waarom naar mijn planetarium naar Dat zit je Friesland. erin. Ja. Ik doe het hartstikke, maar was het maar even nog iets verslaan, ja. Hadden we het voorzichtig wijzen. Ja. Hij schreeuwt heel iets. Ja, een heel lied, heel dicht op elkaar. En als je het papier... dit is het... Heel tin. Ja, het is echt heel tin papier. En... waarom is het satin? Maar toch, want het is wel goed bewaard. Ja, nou, hij hier geen yield. Dus hij ziet er in Duitsland in een liedskamertje. En als hij yield joeg eruit om brieven. En hij schreef brieven. En hier schreeuwt er een brief. En hij zei van, ik wil wel weer rondkomen naar Friesland. En dan maakt zich een nieuw planetarium. Vergees, maar elk niet en niet. Maar dan moet hij hem mij net oppakken. Hij was politiek actief geweest en wat je in de stadhouder en zo. Dus meestal mochten hem eventjes net zo bot. Hij zei, dan viert hij hem dat. En in jouw Friesland is een prachtig groot planetarium. Wel 2 keer zo groot als dat er nou is. Nou, in Friesland zeiden ze nee, dat willen we net. Later gaan ze hem zelfs oppakt en in de feestnis stopt. Dan zit er in de feestnis en dan schreeuwt de webbrieven. Nog even kwart, Arie, want dit weten we dus toch brieven. Maar we schreeuwen nou eigenlijk amper brieven. Hè? We doen alles via de mail en dat verdwijnt dan al hier. Dus over 100 jaar weten de meesten totaal net wat we hier eigenlijk dingen hebben. Ja, op Ierde. Dat klopt. Dat is een van de problemen van dit moment. Een heel soort, wij kennen een heel soort bewaring. Hè? Dat slaan we al hier op in grote datacentra en zo. Maar het is maar de vraag of we dat over 100 jaar nog lezen kennen. Of dat het al je kwijt is. Ik hier vroeger, doet ik krijg begonnen als wetenschapper, hier een professor. En die printte elke mail die hij kreeg, printte eruit en lei er op een stapel. Die stapel wie oral meter. En dan delete hij die mail iets in de inbox. En van die man weten we misschien nog wat over 100 jaar, maar voor mij net. Mijn eerste mails, ik ben zo kwijt, ik ken er net meer bij. En bij hem is dat denk ik hetzelfde. Ja, Ja. ja hè? Ja. Zij is het dan. Jongens, de dag van de brief. De dag van de brief. Vreed. En de binkaarten, de meeste kinderen nog niet daar, dus die kunnen gewoon vreed in de harmonie. En daar worden al deze aspecten beljochten, daar praten we over. En volgens mij is het hartstikke mooi. En Tobi is erbij. Ik ben erbij. Hartstikke mooi. Heren en dames, tegen dank, soort succes. Ja, alle drie een heel soort succes van wat er je hem te wachten zit. Ons 4 morgen dan zit je hier onder oren Janne Witske de Vries hoe het verder mat. Maar de PvdA naar de verkiezingsnederlaag. Waar weet ons dan hoe dan ik nog een hele gezellige dag.